deze toren hoor je gewoon de wind blazen. Ik sta nu niet in de wind, dus alles wat je hoort is van de toren. Na ons bezoek aan het klooster van Ajamoni en de rest van de voormiddag door te brengen in Diakofti, was het tijd om naar de luchthaven te trekken. Onze vlucht naar Athene zal om iets over 4 vertrekken.
deze 12 dagen namen wij afscheid van Griekenland en zetten we koers huiswaarts. En zo zat deze reis naar Kythira erop. Ik hoop dat jullie ervan hebben genoten. En ik zie jullie terug in de volgende video. Bye!